informeel met elkaar van gedachten konden wisselen. En ik durf eigenlijk wel te zeggen dat de mooiste uitwisselingen tijdens die momenten hebben plaatsgevonden. En we hadden een geweldig werkbezoek op zaterdag aan de TU Delft, waar we werden meegenomen in allerlei duurzame innovaties op het gebied van duurzame innovaties in stedelijke omgeving. En vanaf deze plek wil ik de TU Delft nogmaals enorm bedanken, want ze hebben toch maar hun zonnige zaterdag opgeofferd om ons heel gastvrij te ontvangen. En vanaf deze plek ook heel veel dank aan de bodes en de collega's van de catering, die ontzettend goed voor ons gezorgd hebben op al deze dagen. En ik weet dat de vrijdag en de maandag, dat zijn niet de gebruikelijke kamerdagen, dus dat is ontzettend gewaardeerd. Dank ook aan de voorzitters en delegatieleiders hier aanwezig en aan hun teams voor de respectvolle dialoog. Want je kunt over ongelooflijk veel dingen met elkaar spreken. Je kunt het ook hardgrondig oneens zijn. Soms zijn de onderwerpen die we bespreken ook lastig en gevoelig. En de kunst is dan om het op een respectvolle manier met elkaar daarover te kunnen hebben. Tot slot heel veel dank aan de griffiers van alle 4 landen. En in het bijzonder aan de griffiers en hun teams van de Eerste en Tweede Kamer, van de commissies van de Eerste en Tweede Kamer. Want het is heel simpel. Zonder hen geen IPCO. Dank u wel. De heer Vrolijk. Goedemiddag, geachte leden van de pers en collega-voorzitters en delegatieleiders. Op de eerste plaats wil ik namens de Arubaanse delegatie Nederland bedanken voor een warme ontvangst en het organiseren van een succesvolle IPCO 2023 in Nederland. De Arubaanse delegatie kijkt met genoegen terug op het IPCO. We konden van gedachten wisselen omtrent onderwerpen die ons allemaal bezighouden, zoals gegevensbescherming, ons gedeelde koloniale en slavernijverleden, alsmede de toekomstige Koningsrijksconferentie, het klimaat en onderwijs. Waardevolle informatie zijn uitgewisseld en diepgaande gesprekken zijn gegaan, zowel formeel als informeel, die we verder thuis kunnen verdiepen. Ik wil graag dat we in de volgende IPCO verder ingaan op thema's die van belang zijn voor onze landen, maar die niet binnen de landspakketten vallen, zoals de milieuproblematiek omtrent de stortplaatsen te Parkietenbos, de waterzuiverinstallatie in Bobali en onze sociale uitdagingen. Dit gezegde wil ik nogmaals de Nederlandse delegatie en zeker de griffiers van de landen bedanken voor een geslaagde IPCO hier in Nederland. En we zien elkaar terug in februari 2024 op ons Dushi Aruba. Nogmaals bedankt. Ja, mevrouw America Francisca. Buontardi, beste deelnemers van het IPCO. Voorzitter, collega's, mensen van de pers en het publiek dat ons volgt. Ik wil graag afsluiten met een woord van dank en waardering voor het harde werk en toewijding bij de voorbereidingen en tijdens dit IPCO. We hebben de afgelopen dagen intensief samengewerkt en gediscussieerd over belangrijke onderwerpen die van invloed zijn op ons koninkrijk. Het is van groot belang dat onze volksvertegenwoordigers regelmatig bijeenkomen om te overleggen en samen te werken aan een betere toekomst voor onze gemeenschappen. Het IPCO biedt een unieke gelegenheid om de samenwerking tussen de landen van het Koninkrijk te versterken en de belangen van ons burgers te behartigen. Ik ben ervan overtuigd dat onze gezamenlijke inspanningen tijdens dit IPCO zullen bijdragen aan betere begrip voor elkaar, betere begrip voor de verschillende omstandigheden en een betere toekomst voor ons Koninkrijk. We hebben het IPCO afgesloten met een afsprakenlijst waarin de delegaties zich kunnen vinden. Laten we de resultaten van dit overleg koesteren en ons blijven inzetten voor een sterk en welvarend koninkrijk.
Mashadanki en tot de volgende keer. Hartelijk dank. Het woord is aan de heer Marlin Sint Maarten. Van harte bedankt. And to change the tone a bit, since we are in this colorful kingdom, we've heard about Mashadanki, and we've heard quite some Dutch, so we'll mix it with a little bit of English. Firstly, I want to thank the Dutch Parliament for the preparation and organization of the IPCO. I think it was a job well done. The management, the chair of the IPCO did a great job, and not to mention the jobs that was done by the Secretaries General this afternoon. By the time we walked out of the room and walked into another room, the final document that was amended shortly before was already awaiting us as if it was done from the night before. From the various delegations you've heard already, the different topics that we've gone through, and we would not need to go through all of it or mention all of them, but rather two of them stand out in the discussions as far as St. Martin is concerned. The colonial past and slavery, and most of all, filling in after the proverbial comma. As the Prime Minister said, we have to look out for what comes and how shall we continue after the comma. That has been a discussion, and we have finally come to the wording of a compromise that we can all be kind of happy about. Also, what caused some raising of eyebrows and quite some discussions as well is the topic of the Kingdom Conference. Up till now, it is, while we have signed the decision list, some members are still pondering as to how the different parliaments will fit into participation of a Kingdom Conference. So the wording thereof also was kind of very technical and treading on careful grounds, as the Kingdom Conference is normally a business between the governments and Parliament. Usually, not usually, Parliament's primary job is to play a supervisory role, and therefore it was kind of challenging to see the participation of parliaments at a Kingdom Conference. So I want to thank my colleagues from Curaçao, Aruba, the Netherlands, and all other members who have taken part in the IPCO. As I mentioned at the opening, this will be my final IPCO in the Netherlands. We still have one more to go in Aruba, and depending on the exact date of the swearing in of the new Parliament of St. Martin, I may or may not be able to attend to that one. But for me, it has been an interesting ride over the many years, and I want to thank all of those with whom I've had difficult discussions at times, but in the end, always very fruitful and beneficial discussions. And a special goodbye, I would want to say to some extent, but not necessarily goodbye, because I'm sure whenever he visits, I will see him. I don't know how many more years he will put in, but my good friend Paul Rosenmüller, who I've known now for over 30 years.
Thank you. Van harte bedankt. Mashadanki. Itiongotropia. Hartelijk dank. De heer Rozenmuller. Ja, dank u wel. Een korte bijdrage van mijn kant namens de Nederlandse delegatie. Uiteraard voeg ik mij bij alle woorden van dank in de richting van de collega's voor de hele prettige, goede, inhoudelijke en formele en informele gesprekken die we met elkaar gehad hebben. Dat is toch elke keer weer, die balans is toch elke keer weer een enorme rijkdom om te ervaren. Je moet er niet aan denken dat er geen IPCO bestaat. Soms denken mensen wel eens, wat levert het nou op? Dat weet je misschien pas als je het een paar jaar niet doet. Als je een paar jaar geen IPCO zou hebben, dan zou dat een enorme verschraling zijn van de relaties in ons koninkrijk. En met elkaar, ook als parlementen, spreken over actuele, historische, gevoelige thema's, is naar mijn stellige overtuiging echt van grote betekenis en van grote meerwaarde voor het onderlinge begrip. Uiteraard kon dit niet plaatsvinden hier zonder de geweldige organisatie. Dus griffiers, hun teams, de staf. Ik voeg me bij de woorden van de voorzitter die namens ons allemaal gesproken heeft om hen te bedanken. Misschien nog 2 inhoudelijke opmerkingen. Wij ook als Nederlandse delegatie zijn blij dat we een paar jaar geleden begonnen zijn met het bespreken van dat thema van het koloniale verleden, het slavernijverleden, maar ook de doorwerking daarvan naar de hedendaagse samenleving in ons eigen land en ook in koninkrijksverband. Ik denk dat we allemaal zeer onder de indruk waren van de speech van de minister-president op 19 december vorig jaar. Wij hadden samen de gelegenheid en het voorrecht om daarbij te zijn. Zo kijken we denk ik ook allemaal weer uit naar wat de koning op 1 juli zal zeggen. Maar dat is voor ons allemaal nog een verrassing. Laat onverlet dat die doorwerking toch ongelooflijk belangrijk is. Dat wij daar ook in de onderlinge gesprekken daar en hier van leren. En nou, ik kan dat niet genoeg benadrukken. Het tweede punt is dat we naast de thema's die de collega's ook genoemd hebben en die in de afsprakenlijst staan, we inderdaad ook gezocht hebben naar, zoals collega Marlin zei, naar een formulering waarbij ja, in het kader van rolzuiverheid, regeringen regeren, de parlementen controleren, maar uiteindelijk moeten we het ook een beetje met z'n allen doen, toch een formulering gevonden hebben die de parlementen betrokken zou kunnen krijgen bij de Koninkrijksconferentie die nu staat geagendeerd voor half december in Sint Maarten. Dus wij kijken daarnaar uit, allemaal aan de regeringen om dat te besluiten. Maar wij zouden daar graag elkaar ook weer ontmoeten en met vertegenwoordigers van de regering natuurlijk spreken. We zullen zien hoe dat loopt. Nou, we hebben natuurlijk weer het IPCO in februari volgend jaar. En laat ik misschien eindigen met zoals die we opgebouwd hebben. Maar ook het mooie applaus wat je ten deel viel vanmiddag aan het eind van het IPCO. Toen de voorzitter van jullie delegatie sprak en ook jou weer bedankte. Bryson deed dat op een knappe manier. En dat werd eigenlijk onderbroken door een groot applaus van alle parlementariërs in jouw richting, William. En dat is zeer, zeer verdiend. Dus ik wil dat graag hier herhalen. We zullen altijd in contact blijven, maar dan op een andere manier. En daar wil ik het dan voor dit moment even bij laten, voorzitter. Hartelijk dank voor alle mooie woorden. Dan gaan we nu over naar het deel voor de pers.
om wat vragen te stellen. Ik begin even in de zaal. Mevrouw Koelega. Wilt u ook even zeggen waar u van bent, voor welk medium u schrijft? I think we'll do a little tag team, and I'm sure I'll start and he'll close. You know, years ago when the first time we saw this topic come on the agenda, it was something very interesting for St. Martin because we have already been handling such topics related to colonialism, constitutional affairs, slavery within our newly created Decolonization and Constitutional Affairs Committee. So we've had different foundations and so on, even before this became a topic at IPCO. It is good to have the discussion at IPCO. I do think it has contributed to our openness about what slavery still means for the countries, the effects that still linger within our educational system, within our development, within all of that. Coming to this IPCO, I must say we did expect the conversation to be about after the comma, as it was said. I still feel that the IPCO has some more to do in that regard. I think we need to really shift to very concretely what would be the reparatory action from the Dutch government, or what are our expectations collectively in terms of reparatory justice for the countries that have been affected by this, and hopefully in future IPCOs and also within our own parliaments and in interactions with our governments, that can take center stage. Zijn er nog meer vragen uit de zaal? Wil je nog verder? Ja. De Tweede Kamerleden vanuit goede reden, begrijpelijkerwijs, zo druk zijn dat zij in- en uitlopen en dat eigenlijk een suboptimale, zeg ik netjes, manier was om met elkaar in gesprek te gaan. Dus de feiten laten zien dat er veel meer betrokkenheid was, ook kwantitatief en daarmee ook kwalitatief, van de Nederlandse delegatie gedurende het hele programma. Dus het vraagt natuurlijk een inspanning. Het kost je een weekend of een deel van het weekend voor 1 keer per jaar. Dat is 1. 2, een ander element wat wel, denk ik, genoemd mag worden in een iets andere opzet. Dat was dat we heel veel gasten hebben gehad die presentaties hebben gegeven. Zowel over slavernij en slavernijverleden en het... bijvoorbeeld het Slavernijmuseum, maar dat gesprek werd breder, als over gegevens, als over klimaat, als over studenten. Dus dat werd eigenlijk steeds deskundig ingeleid door allerlei betrokken mensen op hoog niveau. En dat was wel een goed starting point van het onderlinge overleg. Nou, of die balans dan goed is tussen de presentaties, de vragen en het onderlinge overleg, moeten we nog eens over napraten. Maar dit is wat ik ervan zou kunnen zeggen. Ik had er in ieder geval heel graag een weekend voor over. En onze delegatie ook.
Ik denk dat van Aruba's kant, het was zeker ons insteek vorige EPCO om naar voren te brengen dat we meer opkomst wilden van de Nederlandse collega's. En ja, het is beter gegaan deze keer. Het is goed als Eerste en Tweede Kamer goed vertegenwoordigd zijn. Want we komen uiteindelijk hier naartoe om elkaar beter te leren kennen. Om thema's te discussiëren. En dan wil je dat de meerderheid van de commissieleden aanwezig zijn. Of voor de meeste momenten dan aanwezig zijn. En dit keer is het wat beter dan de laatste keer dat we hier in Nederland zijn. Dus ik denk dat deze regeling een positieve effect heeft gehad. En inderdaad moeten we wel evalueren. Want nu hadden we presentatie en dan gingen we de thema's dan verder behandelen. Maar ik mis toch een beetje de deelgroepdebatten. Want dan zit je samen in closed doors. En dan ga je meer verdiepingen in. Dan kan je meer eerlijk tegen elkaar zijn. En dan is het antwoord-vraag. Dan gaat die dynamiek beter. En dat heb ik wel gemist. Maar dat is iets waarover we nog over moeten bespreken. Dank u wel. Oké, dames en delegatie van Curaçao. De belangrijkste punten die staan erin. Ja, voor ons was het het slavernijmuseum en het slavernijverleden, die staan erin. En de invulling na de komma, dat was ook een heel belangrijk punt. Herstel van een van onze strijders, Tula, dat hij ook in de afsprakenlijst kwam. En dat is ook gebeurd. En besprekingen voor de Koninkrijksconferentie aanstaande hebben we ook erover gediscussieerd. En die staat ook in de afsprakenlijst. Dus het is een heel wat wij wouden hebben in de afsprakenlijst, de Curaçaose delegatie. En die staan erin. Over slavernijverleden bedoelt u? Ja, we hebben al onze punt voor de volgende agenda gezet, dat het slavernijverleden weer op de agendapunt komt. Dus dat moeten we nog discussiëren met de andere delegaties. Maar ons punt blijft dat we erover moeten blijven praten. Zijn er in de zaal nog vragen? U schoof net aan. Nee? Nee. Dan ga ik even naar de online mensen. Online, ik zag dat de heer in ieder geval Oscar aanwezig is. Heeft u nog een vraag? En kunt u zich even voorstellen? Het is fijn als u uw geluid even aanzet. Oscar van Dam van de Extra op Curaçao. Nee, ik sluit mij net aan. Dus ik heb het introductie niet gehoord. Ik heb het laatste stuk van meneer Rozenmuller gehoord, Aruba en de Net America Today. Dus ja, ik weet niet of ik een vraag stel die natuurlijk niet al gesteld is. Maar wat ik ja, toch wel een hele interessante inhoud van deze IPCO vond, is wat ook meneer Today net zei over het Nationaal Slavernijmuseum. Maar ook zijn opmerkingen die hij aan het begin van de IPCO gemaakt heeft over een beroep doen aan Nederland om te helpen om de grenzen met Venezuela, nou ja, niet te openen, maar in ieder geval meer zaken met Venezuela te kunnen doen. En als u ons niet kunt helpen, sta ons dan ook niet in de weg. Wat is daar verder over afgesproken? Oké, dank u voor uw vraag, meneer Bonucci, Oscar van Dam. Ja, we hebben erover gesproken, maar eigenlijk dat was
mijn standpunt in mijn toespraak. Dus dat is niet een afspraken die wij gemaakt hebben tijdens de IPCO. Ik heb in de recente ontwikkelingen van Curaçao heb ik dat naar voren gebracht, omdat wij alleen als Curaçao zijnde nu met die OFAC zitten, die eigenlijk alleen maar telt voor ons van Curaçao. Nederland en Amerika maken nog steeds zaken met Venezuela en wij niet. Dus dat was mijn punt en ik heb dan aan mijn collega's van de Eerste en Tweede Kamer gevraagd of zij dat willen doorgeven aan de minister Wop Hoekstra van BZK, dat hij op zijn manier of hoe dan ook de OFAC of zal moeten verminderen of helemaal dat die OFAC verdwijnt. Dat wij ook, net als Verenigde Staten en Nederland, vrij zijn van die situatie waarbij de sancties tellen voor Curaçao. Vooral die OFAC-sancties. Want het is nadelig voor Curaçao met die sancties. Want wij moeten hoe dan ook zaken blijven doen met Venezuela. Als Nederland kan, als Verenigde Staten kan, waarom wij niet? Waarom moeten wij blijven met die sancties? Dus dat was ons punt. En eventjes in het papierment. Zie, maar papa riba isaki, riba sancionen kuting entre Amerika e Venezuela e também Holanda com Venezuela. Que sancionen kuting de OFAC tour awardo kita, ben Amerika te queda assim negócio normal com Venezuela, mesmo com Holanda e nós o que da den koninkrijk te queda sintao que as sanções da conta solamente para nós. A mim não está que estava correto, mim não está que está justo anterior, mas acercar via de minha toespraak, maar acercar todos os membros da Eerste Kamer e Tweede Kamer para não botar na atenção do governo de holandês para quitar sanções aqui completo e lá que nós estamos com cultura ainda seguir esse negócio por sua que tem a guerra entre Rússia e Ucrânia, tu rende esse negócio com Venezuela. En nós sentar com OFAC opgelegd door país que tem net nada de bisa nós den reino. Então, em vez de nós tenha apoio de Holanda para eliminar essa aqui, não, ela lá que queda conta para nós. Dus esse estava eigenlijk minha petição na Holanda, na Eerste en Tweede Kamer, para não fazer de uma maneira ou outra, para que sancione que também disperse para parte de Curaçao. Mas você danke voor uw pergunta. Ja, gaat u gang. Als ik daar een vervolgvraag op mag stellen. Ja, gaat u gang, natuurlijk. Meneer Today zegt, ik heb een beroep gedaan op de Eerste en Tweede Kamerleden. Hebben ze ook gereageerd? Zijn er contacten geweest in de afgelopen dagen? Ja, informeel. Maar zij nemen het mee natuurlijk naar de Eerste en Tweede Kamer. Dus ik heb informeel met onze contacten, want wij hebben onze contacten natuurlijk in de IPCO met de Eerste en Tweede Kamer. Ik heb met een paar mensen gesproken en die gaan het zeker bij de heer Hoekstra brengen om te kijken wat Nederland van plan is te doen. Wij willen wel graag dat het geëlimineerd wordt. Dank u wel. Oké, dank u wel. Zijn er online nog mensen die een vraag willen stellen? Ik kan niet goed in de lijst zien wie er allemaal ingebeld zijn, helaas. Ik zie wel dat er nog een aantal mensen is. Wil diegene zich even kenbaar maken als er nog vragen zijn? Ja, unlocked. Ja. Ik ga ervan uit dat er geen vragen meer zijn. Ik geef nog heel eventjes laatste kans. Zijn er nog vragen online? Via de Teams? Nee, helaas. Nog vragen in de zaal? Gaat u gang.
Yes, so indeed it was an interesting change. It must be understood that those have to be done, or a good practice is to do it taking into account your socioeconomic needs. That it's not, every island is different, the land available may be different, the resources available, the technical know-how, all of these socioeconomic issues have to be taken into account as well, so that we don't find ourselves in a situation where we're only narrow-mindedly looking at climate change and not looking at the other needs of our people as well. So I think the balanced approach was my, let's say, response to him as well, that yes, we have a lot of plans, but we also have people that need housing. We also have people that has very urgent needs for healthcare, and we need to take care of all of them, not just one issue. Mag ik u heel even onderbreken? Aruba wilde ook graag even reactie geven. Ja, dank u. Ik vond het eerder dat hij die vraag stelde, eerder een mogelijkheid bieden aan ons als delegatie van Aruba. Mogelijkheid om de streefcijfers en doelstellingen van onze nationale policy, energy policy, met collega's van Nederland, Curaçao en Sint Maarten, wat verder te behandelen. En wat de uitdagingen zijn. En ik vind ook de aanbieding van de heer Nijpels om Aruba verder van assistentie te zijn ook iets waarvoor we dankbaar zijn en zeker gebruik van zullen maken. Maar dat hij die vraag stelde was voor mij, ja, het is niet normaal dat een spreker inderdaad een presentatie houdt en ons vragen stelt. Maar ik had geen moeite mee. Maar het bood ons de mogelijkheid om verder op de punten dan discussie te voeren. En dat het een uitdaging is en blijft voor de eilanden, denk ik dat ik voor beide andere delegaties spreek. Bedankt. Ik zal het even in het papierment zetten. Te fácil, non sa si maniera, nanti een knuppel in de hondenrok. Het is helaas. Ben de knuppel dentro, waki nos rectionta. Mientras tanto, essa hopi bom, que nos posicionta e com nos ta biba den Caribe. Essa que te uitdaging aan ons zien, essa que kota e punto nan ko nos mesteri ajudo, mesteri como te bisa uitvoeringscapaciteit. Mensen, essa e kostnai, pero toch eta bente ribe e país tan anto laganang responde wak kiko te bien fo en vez de kota experto mostra nos
there is another way. Wij staan allemaal aan de lat om ervoor te zorgen dat de wijze waarop wij politiek bedrijven, en dat gaat over inhoud en het gaat over de omgangsvormen, de manier waarop we dat met elkaar doen, op een zodanige wijze is dat de verschillende opvattingen van politieke partijen helder zijn. Maar misschien is het wel goed dat we iets meer nadruk leggen op wat ons bindt dan wat ons scheidt. Dat is in ieder geval, om het bruggetje te maken naar het IPCO en naar de koninkrijksrelatie, wel de wijze waarop we natuurlijk hier met elkaar omgaan. Hier zitten we met elkaar te spreken, hier leren we van elkaar, hier luisteren we ook naar elkaar. Zo moet je, en daar moet je Ed Nijpels ook een beetje voor kennen, zo moet je Ed Nijpels ook begrijpen. Als hij die vraag terugstelt, dan prikkelt hij. Dat doet hij overigens ook de Nederlandse regering. Dus diegenen die daar enige zorg over hebben, die kunnen die zorg echt gerust laten varen. Want het is allemaal vanuit buitengewoon goede bedoelingen gedaan. Het is vanuit de zorg dat er op dat terrein daadwerkelijk voortgang wordt gemaakt. En een deskundige als hij prikkelt. Tot slot, kijk, wij zijn ook als parlementariërs met elkaar in contact om niet alleen maar van elkaar te leren, elkaar ook beter te begrijpen, maar toch ook ervoor te zorgen dat die kennis over die koninkrijksrelatie, die in Nederland best wel beperkt aanwezig is. Want ga maar eens op straat vragen uit hoeveel landen het koninkrijk bestaat, of hoe het Caribische deel van ons koninkrijk in elkaar zit. Nou, dan denk ik dat je heel weinig goede antwoorden krijgt. Maar dat is toch belangrijk. Hè? En dat gaat ook terug naar de kennis van je gedeelde geschiedenis met alle pijn die daarin zit. Ook daar hebben we de laatste jaren aandacht voor. Dus ja, dat hoort allemaal bij die vertrouwenwekkende manier van omgangsvormen. Dat zou ik erover willen zeggen. Dat is het lange antwoord. En het korte antwoord is dus ja, daar is over gesproken. Gaat u gang. Personally, especially as a younger politician in this situation, I've been in politics since 2018. And what I noticed has been important for many people, especially in this social media age where they have politics more in their face, is really what they want to see is results. A lot of people where, especially our younger generation, is losing faith in it is not so much about what your reputation is or what you say. They want to see what are you going to do. And are you going to be open about the real problems that exist? So for example, again, like coming to IPCO and discussing slavery, a lot of people are not going to trust us if all we do is just have a discussion and then another discussion and another discussion. That in itself erodes the trust people are going to have in you if you don't start to see we need to make the world greener. They want you to do that in the proper context of what is reality. People in St. Martin, for example, have been hearing about solar power for decades now. Are we actually going to do it? Or just say, well, this is our challenge. My challenge as a politician is I have to choose between 500 people that need a home or 500 solar panels. So how am I actually going to deal with it? This is how. But tell the people the truth. Just be real. And I think the more we do that in our discussions here at IPCO, and the more we show, we'd have this discussion, but when we come back, here's the action that we took as parliaments, here's the action our government took as a result, and here's where we go as IPCO. I think that's crucial, and at least that's what I live by. Correction por favor, cortico. Wanneer señor Bryson se Zeeland liberat, je voorbeelden aan, kunnen onze papa op die jet als daar blijven leden. Mike, toen ik comprendeno, dat ora bom maak me ekos, botasa ki e dolo ekos dat ding. Laat me een voorbeeld.
ora onze public service não se tem IPCO no Corsou. Ora onze 13 tour gente, hinca nem convoy, hiba nan caminda e atrocidade da passa, anto e ore na compreender. Passou uma hora abisa de reconhecer que tem atitude aqui, não está ordenando de uma via perdão para ele qual que passa, pero a woki e como que tu bem despe, que tá lo que tá e invulling que Israel me tem que den, e me seta o e invulling e tá by school tanto na Corsou e na Holanda, caminda tem que sinha, foi a hora que tanto den reino como e Israel o sorto atrocidades que jamás e nunca me se passa mais. Essa que estava les que me nos trek leren veje, que nós den koninkrijk tem que atender com outro na outra maneira. Mas se você atender com mesmo custo, mesmo procedura, mesmo sistema, tá mesmo resultado lo bom haya. Pero agora aqui nós tá mira o enenaya outro vista de lo qual que la passa. Então, é vista está abre na mente, abre na reflexão, para não sentir que Kiko ora é outro país anta papia de atrocidade que não passa, não também compreender que dolor é país tem. Então, esse é o mensagem, começa a quedar bom claro, para tu rendezar, que a atrocidade nogmaals não me se suceder jamás den reino aqui. Dank u. Ja, de heer Vrolijk. Ja, zeker. Ik zal wel het papierment houden. Met de sluiting de palavra de senhor Rosso Muller. Met de keer dat ik den reinen dat bij vertrouwen of wantrouwen. Zo zit erbij over wantrouwen, jamás nos lo potrá com outro. É também basar e respeito para outro. Que vem reino, nós precisamos respeitar outro. E dia aspecto que sempre maar para que não para duurzaamheid in het koninkrijk. E daarbij overleg is heel belangrijk. Overleg is heel importante. In het caso é misschien daadwerkelijke overleg real, onde cada escucha outro, teniendo cuenta con lo cual que pueblo que y lo cual que jurídicamente portamos. Esta hopi bom é para nos poner centro budget, onde por exemplo nós tinha RAF, juridicamente nós tem argumento para que nós mester landsverordening e onde que nós mester haya gehoor. No momento que vai gehoor, nós temos que corrotame, e não está fácil, pero a base de conversação mútua, riba diálogo a base de respeito, a lograr cambio de reino. E me quer dizer de maneira de trabalhar e não pensa somente riba e desconfiança. Se nós trabalhamos desconfiança, jamais nós lo logra de reino. É daarbij de overleg, daadwerkelijk, juridisch, wat de wil van de volken zijn, e assim aí nós está em uma relação de reino. Se sei nós temos que nós como país está queda de reino. Se me não queda de reino, me digo me coi me conan e vai. Pero em caso se me está escorrer para de reino, nós mese por papo com outro na mesa como adulto. Geef ik eerst het woord even aan mevrouw Francisca. Ja, ik heb iets in het Nederlands geschreven, want ik schrijf beter dan ik spreek. Ik denk dat het is begrijpelijk dat wij in het Koninkrijk, vanwege de verleden, dat mensen wantrouwen hebben in het politiek, gezien de vele schandalen en dingen die tot licht zijn gekomen. Maar het is belangrijk om te beseffen dat niet alle politici hetzelfde zijn en dat er zeker politici zijn die oprecht inzetten in het algemeen belang van het Koninkrijk. Dus het is daarom belangrijk dat wij als politici in het Koninkrijk transparant zijn over onze intenties en handelingen en dat we verantwoording afleggen over onze beslissing in het Koninkrijk. Dat kan ik zeggen. Mevrouw Tromp, excuus. Ik wil het ook even in het papiermento hebben. Desconfianza del político. Se aí te pergunta, se está tendo cuenta que aspecto aqui. Lastimamente, desconfianza grande que tem del político, também do de atitude e actuação do próprio político. Não somente de ação, mas também com nos quer
influenciar pensamento do pueblo. No door de informar, pero hopi viaja, sei lo que nos está experienciar, a woki, por exemplo, door de IPCO aqui mes, que também prensa não comprometi, e com na lugar de duna, a mim de meu país, não, Aruba, na lugar de duna informação correta, educar nos pueblo, para não estar na altura, que está toma lugar em verdade, den en reunião na aqui, pero está escorrendo na lugar de hasi esaki, de hiba xixeria, de kleiner político não, e hasi mais mofa de lo que está tomando lugar aqui na Holanda, que verdadeiramente que nós sabemos hasi aqui não como país, se agora nós vimos reunião na aqui, tá como país nós sabemos. Pece de Aruba nos mestre investir, lastimamente, essa nota aportar na confiança que o povo mestre tem de nós como político, né? Pero também, mas ação e atitude. Porque verdadeiramente, se me coi meu país como exemplo, tá carece de decisão personal, ora coisa grave que toma lugar, por exemplo, de nós, na nosso parlamento ou na Aruba, nós temos parlamentário que aqui da condena penalmente e ainda forma parte de nosso parlamento. Que nossa ação e atitude mes da aportar na desconfiança que o povo tem em nós. Da queda na nós para a função do parlamento verdadeiramente nos tratar com seriedade, verdadeiramente, ora nós vimos reunião de plataforma na aqui como EPCO, tem na pecho e traga riba aspecto que está sumamente importante para nosso país. Corretamente, o voorzitter de Staten trata, por exemplo, que para nós, no momento na aqui, aspecto na maneira refinanciamento de nos devem, está algo assim importante. Lo que tende, com mais de meus colegas de nosso parlamento, está boa, apesar aqui também, ora nós está bem na tipo de reunião aqui. Pero, que tem desconfiança, de nós como político, lastimamente, tá? Passou tempo político que tá aportar que essa aqui tá sigue queda fomentar. Mas dank. Dank u wel. Was er nog één vraag in de zaal? Ja. A few years ago, we had elections in January. 4 years ago, the election was in January as well. And we had EPCO the same week of elections. And even though we had asked in advance for the EPCO to move to a date after the elections, it was not, and the St. Martin delegation did not attend. The Kingdom Conference is important for the Kingdom, is important for the different countries in the Kingdom. And therefore, you know, majority kind of rules, but at least by accommodating St. Martin somehow, by keeping the conference in St. Martin, the politicians, whether in government or in parliament, would not need to travel and leave the island during the time of the conference. So it is not the best time because the elections would be shortly thereafter, but it is a compromise that will still be difficult for some. Because when you're in the heat of the campaign, you already have to compete with Christmas and New Year's, and then to compete as well with
a conference in the country that may or may not have effect on the outcome of the elections in terms of, discussions that are taking place at that time in the country. They may or may not influence in favor of the government.